Die zullen jou wel missen. Wij gaan door. Was dat die andere? Wij gaan door met Insanity. En Insanity wordt getraind door Kirsten. En ik heb net al een verhaaltje van Kirsten verteld, maar die valt heel veel van te vertellen. En een van die dingen is dat ze dus als klein meisje vanaf 4 al danst. En dat ze de jaren in diverse dansopleidingen heeft gevolgd. Jury is geweest bij veel wedstrijden en audities. Staat voor haar werk als dansinstructrice en is hier altijd heel enthousiast mee bezig. Daarnaast heeft ze ook nog eens haar eigen schoonheidssalon op Urk. Dus het is een busy jonge dame. En wij als Kifit zijn heel blij met haar. Ook Insanity. En stel meiden, waarvan de meesten al wat jaartjes dansen, zijn er een paar afgevallen en een paar bijgekomen. En zo blijft Insanity toch steeds in stand. Het team wat er nu komt te staan, zit eigenlijk net een jaar echt zo bij elkaar. Op de les doen ze altijd heel fanatiek. De dansen zijn altijd explosief en strak. Ik stel voor Insanity. Maak me gek, kom maar naar binnen. Succes Insanity!